Ja, daar kippenvel van, echt waar. Ja, hè? Ja, en Guy Swinne ongetwijfeld ook. Dag Guy. Dag Rani. Ja, ja, ik hoor allemaal fijn nieuws. Ik denk dat dat een hele leuke zender gaat worden. En het is uiteraard ook voor Willy een heel groot eerbetoon. Ja. Dank jullie wel. Hoe reageerden jullie toen jullie het hoorden dat die nieuwe zender Willy zou heten? Ik was alvast heel enthousiast en Michelle was toevallig bij mij, dat is de vrouw van Willy. En die zag het ook wel zitten, die heeft een traantje weggepinkt. Oh, allee, ze vond het ook een hele eer. En het is fantastisch om dat te horen, zeker omdat het een rockzender gaat worden. Hè. Ik denk dat Willy dat ook zelf heel leuk zou gevonden hebben. Ja, zeg, beste Guy, nu onze Kevin Moons, de man achter Willy ook een beetje hier staat. Wat moet er voor jou zeker in staan in die setlist, in die playlist? Wel, de namen die ik daarnet gehoord heb, dat klinkt allemaal heel tof. En ik hoop ook dat ze naar... Is je naar de underground die momenteel wel leeft en zo? Want het lijkt wel alsof dat er geen rockmuziek meer gemaakt wordt. Mm-hmm. Maar het tegendeel is eigenlijk minder waar. Maar dat is allemaal zo'n beetje naar de underground verschoven. En ja zo'n het komt terug, gespecialiseerde programma's en zo, dat denk ik allemaal wel dat heel fijn is. En als je Willy echt een heel groot plezier wilt doen, dan moet je als eerste nummer All the Young Dudes van Motte Hoepel draaien. Dat zou hij prachtig vinden. Hij knikt instemmend en we gaan dat gewoon doen. We gaan dat doen. Ik dacht met de nummer van de Skeps te beginnen, maar als dit nog beter past, dan gaan we dat doen. Willy heeft ook voor zijn begrafenis had hij zelf enkele nummers gekozen en zijn absolute favoriet was All the Young Dudes van Motte Hoepel. En ik denk voor zo'n zender dat dat wel dat een heel goede keuze is. Prachtig. Mm-hmm. Het wordt het eerste nummer op Willy. Ja. Dankjewel dat je even aan de lijn kan komen. En wij kijken alvast uit naar de komst van Willy. Wanneer ongeveer, dat is nog moeilijk te zeggen. Dit najaar. Willy doet zijn goesting, dus als Willy er klaar voor is, dan gaat Willy. Ja, inderdaad. Guy, fijn weekend. Dankjewel. Hè. Merci, Guy. En we gaan nog eens die geweldige van de Skeps draaien. Herinnering aan die Mia's met toen nog Willy. Oh, wat een beklijvend moment was dat, zeg. We love you. Ja! Yeah.